eens aan het hof van de sultan komen door zijn mooie praatjes. Daar kun je nog wel eens gelijk hebben, Midjar. Maar niet door mijn praatjes. Ik kom nog eens aan het hof van de sultan door deze talisman. Door het eindeloze zand zijn wij gekomen. Wij komen net in Kashgar. Is dit het Kashgar uit mijn dromen? Waarover wij nu zingen. Iemand een slokje water om een beetje bij te komen. En Mickey? Goed idee. Drink leeg dat vat. We beginnen met één beker, oké? Leeg, nog één. Jij bent de leuke. Alles opdrinken en betalen ho maar. Betalen? Ik heb jullie net van Jarka verlost. En dat is heel wat waard. Dat ligt eraan. Als het even mee zit, ben ik over een paar dagen weer terug met de sleutel. En lukt dat niet, dan laat ik in ieder geval eten en water naar Kashgar brengen. Nou, Connie, laat eens iemand die kan. Die talisman van jou. Nou, als je het doet, Miki, dan moet je hier niet langer blijven staan. Maar nu gaan, je hebt toch maar weinig tijd. Je hebt gelijk. Tot snel. Zijn. Als het maar een goed bericht is. Alsjeblieft, een spoedbrief van de sultan. Van de sultan? Een brief van de sultan? Mag ik hier even uitrusten, mensen? Ik ben doodop van die storm. Natuurlijk. Wilt u iets drinken? Zeg het maar. En ik zorg ervoor. Oh, doe geen moeite. Ik wil alleen maar even uitrusten. Luister, ik moet onmiddellijk naar de sultan komen voor een belangrijke zaak. Het gaat over het regeren in de stad Kashgar. De sultan heeft een boodschapper van deze stad. Hij heet Jarka in het paleis ontvangen. Maar hij vertrouwt hem niet. Er wordt gezegd dat deze man, deze Jarka... Jarka! Ja... Jarka heeft ons opgesloten. Kalm, jongen, kalm. Ken jij Jarka? Ja, Abdilsa. Het is de poortwachter van Kashgar. Zo. Maar wacht eens even. Hoe weet jij dat ik Abdilsa ben? Ik zie het aan uw hoed. Niemand in Turkestan heeft zo'n mooie hoed. Aha. Wat een complimenten. Maar vooruit. Er zijn nu geen tijd voor praatjes. We moeten vlug naar de sultan. En jij gaat mee. In het verre, verre oosten. In die grote zandwoestijn, waar de dagen vele weken en de uren.
duizend jaren oud. Als de wind het zand laat stuiven, vind je soms wel blinkend goud. Een zonnige morgen, het maakt me gelukkig. Een zonnige morgen, wat doet dat met mij? Het zonnetje 's morgens doet grappige dingen. Ik ga ervan zingen, het maakt me zo blij. Een zonnige morgen, dan ben je tevreden. Dan zie je vaak iets wat je anders niet zag. Een zonnige morgen doet alles ontwaken. En lachen en leven de hele lange dag. Zo, had je weer eens een vrolijke bui? Zoals u het noemt, heel Sultan. Wie is dat brutale kereltje, heer? Dat brutale kereltje is Tao, onze hofnar. En pas maar op, hij zet u voor gek. Of in uw hemd. Hou je mond! Hoe vaak moet ik je nu nog zeggen dat je niet tegen deze heer mag spreken? Heer? Daar is de bode terug, edele heer, met Abdilsa en zijn gezelschap. Abdilsa? Ik lijk warempel wel te dromen. Is dit dan werkelijk een paleis? En zou ik verder durven lopen hier in dit aardse paradijs? Zeg, wie ben jij? Kom maar eens verder. Kom naast me staan. Zie, moet ik je kennen? Waar wil je heen? Hoe is je naam? Ik heet Ermiki. Ik heet Ariadne. Zullen we samen verder gaan? Majorca liegt! Hij heeft de sleutel van de poort van Gashgar. Deze talisman, waar jij zo om moest lachen, en Abdilsa hebben jou gevonden. Nou vertel op, waar is de sleutel? Hier, Amiki. Alsjeblieft, neem het me niet kwalijk. Heb medelijden met me. Ziezo, de sleutel heb ik. En medelijden? Moet ik medelijden hebben? Ik wil wel eens weten. Heb jij medelijden gehad met de burgers van Gashgar? Die arme mensen zitten nou al een week op eten en drinken te wachten. En jij vraagt om medelijden? Vlug naar huis, jij hebt de sleutel. Red de mensen op het plein. En we hopen nu van harte dat iedereen gezond zal zijn. Ook al moet je ons verlaten, wij je vrienden van paleis. Heel de stad zal je omarmen aan het einde van je reis. Ja, hij is het. En Miki is terug. Hij is het. Zie de sleutel in zijn handen. Zie de sleutel in zijn handen. Schittert in het zonnelicht. Schittert in het zonnelicht. Zie de poort van Gashgar open. Zie de poort. Kijk, daar komt Ermiki aan. Vlug opzij, laat hem passeren. Vlug opzij.